Op basisschool het Skreeuwboer in Insterhuistervingen binnen ze drokdwaande met drinkwater. In 2022 binnen ze begonnen met dit project en nu, 3 jaar verder, stiet de dag weer in het teken van drinkwater. De eerste keer weer een hele grote band die had mij door mijn project. En we zorgen gewoon een hele grote mooie resultaten. Een hele groot minder afval hier bij ons kwallen. En gewoon een band die gewoon zegt van we vinden gewoon het lekker om het te doen. We kunnen het weer vullen, maar de mooie waar even een extra beker vullen. Ja, dat is gewoon geweldig. Dat het goed is, dat het beter is dan zoete drankjes. Water zit geen suiker en in pakjes drinken zit heel veel suiker. En hoeveel water ga je nog drinken? Elke dag 2 liter. Ik gewoon een hele dopper, zou je zeggen. De gemeente Achterspelen wil dit initiatief graag stiepje en daarom kregen alle leerlingen van wethouder Tjibbe Brinkman een doorseme dapper bij naar huis. Red. Als je in de supermarkt ziet, 80% is natuurlijk alleen maar suiker en raak wordt, zou ik maar zeggen. En ook om een gifstof om voor te spelen, ook om een concentratie die je als mensen hakken, is water gewoon heel wichtig. Dus je moet gewoon 12 liter water dagelijks drinken. En dat mag je bij het begin beginnen en dat is op een school. Daar mag je het leren en alles, dat mag je weten. Ik wist dat vroeger ook al net en alles. Dus het is ook een stuk bewustwording. En ja, dit is school daar een voorbeeld van. En toch haast 74% van de band toch mij. Nou, ik hoop natuurlijk dat 72% richting 80-84% komt. Dat is wel ons doel natuurlijk. Maar ja, we zorgen het wel. Ik denk dat we gewoon dit terugzetten en dan hoop je dat Els en Ian straks een dopper haar wil en inderdaad elke dag het vult.